Hey, super leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik heb een heel ander soort video als wat je normaal van mij gewend bent. Want ik wilde eigenlijk eventjes een beetje stilstaan bij die periode waarin we nu leven met... dat we eigenlijk niet veel kunnen doordat corona er heerst. Heel veel is natuurlijk gesloten. En ja, heel veel mensen voelen zich misschien ook eenzaam omdat je je familie of je vrienden niet kunt zien. En... Ik ben zelf al best wel een tijd alleen en ik zie zelf ook heel weinig mensen. Maar waarin ik me heel erg vermaak zijn spelletjes spelen op mijn iPad of op mijn telefoon ter ontspanning. Het leek mij dus leuk om 10 spelletjes te laten zien die ik zelf heel erg leuk vind om te doen. Die je dus gewoon kunt spelen op je telefoon of op je tablet en waar je gewoon eigenlijk... geen andere mensen bij nodig hebt. Want bordspellen zijn natuurlijk ook hartstikke leuk. Maar eigenlijk kun je fysieke spelletjes... Die je gewoon gezellig aan een tafel gaat spelen met andere mensen. Die zijn er eigenlijk maar heel weinig om in je eentje te doen. Hè? En ja, patience kun je in je eentje. En het kan heel leuk zijn. Ik snap het zelf niet. Dus ik doe het ook niet. Dus ik vermaak me dan ook wel met spelletjes die ik dus kan spelen. Op zowel mijn tablet als op mijn telefoon. Ik gebruik zelf het liefst mijn tablet voor spelletjes. Maar het leek me leuk om je gewoon 10 spelletjes te laten zien. Die je dus kunt spelen op je telefoon of je tablet. Ik denk dat bijna iedereen tegenwoordig wel een smartphone heeft. En ik denk misschien dat je er wat inspiratie uit kunt halen. Dat je denkt, oh, dat ziet er wel als een leuk spelletje uit. Waardoor je misschien nog weer wat meer vermaak hebt. Waardoor je misschien toch iets minder eenzaam gaat voelen. Waardoor je gewoon weer even wat te doen hebt. Nou, mocht jij nou benieuwd zijn naar de spelletjes die ik zelf heel erg leuk vind en die ik je zou kunnen aanraden, zou ik gewoon even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Ik vermeld er even bij dat de spelletjes die ik speel op een iPad zijn en op een iPhone. De meeste spelletjes zijn trouwens ook gewoon voor Android beschikbaar. Dus ze zijn er zowel voor iOS en Android. Ik weet niet wat er verder nog voor devices zijn, maar tegenwoordig zijn de meeste spelletjes dus daarvoor geschikt. Dus laten we gewoon gaan kijken naar de 10 spelletjes. Het eerste spelletje wat ik je laat zien heet Heyday. En Heyday is een boerderijspelletje. En je kunt je boerderij helemaal zelf inrichten en naar je eigen smaak maken. Ik moet zeggen, ik heb het een tijdje niet gespeeld. Maar sinds een kleine periode speel ik het weer wat actiever. Elke dag staat er onder aan je scherm een wagentje met een rad. Daar kun je aan draaien en er zitten dus prijzen in die je kunt winnen. Als je op dit sterretje terechtkomt, mag je nog een keer draaien. Je kunt in totaal dan 3 sterren draaien. Ook als je wat verder in het spel bent, komt er een boot die je kunt vullen. En daar kun je ook puzzelstukjes voor krijgen, waar je dus hele leuke puzzels van compleet kunt maken. Ook heb je een stad, daar komen bezoekers en die kun je ook helemaal zelf opbouwen met gebouwtjes. Die bezoekers die hebben een aanvraag en die kun je dus geven doordat je de producten kunt maken. Je kunt ook de bezoekers zelf helemaal sturen waar ze heen gaan. Je kunt ze ook wegsturen als je op dat moment geen plek hebt. Ik doe dit zelf nooit, ik laat ze altijd gewoon staan, want er komt vanzelf weer een keer een plekje vrij als ik mensen heb geholpen. Dus dat is wel heel erg leuk. Sinds kort is er ook een dorp. En in het dorp, dat is ongeveer 1 keer per maand, kun je dieren verzamelen. Ook hier kun je aan een rad draaien voor benzine. Het hoogste wat je kunt draaien is 9. En doordat je benzine draait, kun je dus gaan rijden. Er staan ook een aantal benzinestations waar je soms gratis benzine kunt krijgen. Maar ook kunt betalen met je diamanten. Ook deze winkeltjes hebben een aanvraag en die willen graag geholpen worden. En ja, die kun je dus geven. Het hoeft niet per se als je iets niet hebt of je wil het bijvoorbeeld niet kwijt. Hoeft dit natuurlijk niet, maar je kunt dit wel doen. Ook kun je je in Heyday aansluiten bij een chat. Dat kun je zelf opbouwen of je kunt voor een chat gaan die al bestaat. Ik zit gewoon in een chat met mijn eigen familie, dus eigenlijk ook geen andere mensen erbij, maar het is wel leuk.
Verder ligt er ook elke dag een aantal bioscoopbonnen waar een filmpje in zit die je kunt bekijken. En daar krijg je dus ook weer producten voor. Op dit moment zit mijn schuur heel erg vol en kan ik mensen niet, kan ik geen filmpjes bekijken omdat mijn schuur gewoon echt wat leger moet. Je kunt ook dingen verkopen. Je hebt daarvoor een stadskraampje. En als je je bomen oogst en je boom die kun je een aantal keer oogsten, die gaat op een gegeven moment dan dood, die kun je dan omzagen. Dat schept ook weer ruimte in je schuur. De dingetjes die je oogst, zoals mais en graan en dat soort dingetjes, die worden opgeslagen in je silo. De silo kun je ook steeds vergroten, alleen dat is ook niet heel gemakkelijk altijd, want daarvoor heb je dus ook weer materiaal nodig. En dat materiaal dat is best wel schaars wat je krijgt, dus daarvoor moet je echt wel een tijdje spelen. Het is een spelletje wat niet heel snel uitgespeeld raakt, waar je echt wel een tijd mee door kunt. Het wordt ook steeds vernieuwd, dus dat is wel leuk. Je hebt ook een soort mijnkool. Daar kun je dus ook ertsen uithalen. En daarmee kun je staven maken voor sieraden. Op het moment liggen er bij mij best wel veel dingen voor mijn mijn. Maar ik heb gewoon dus geen plek zoals ik al eerder vertelde. En dan wordt het gewoon niet meer opgeslagen helaas. Dus dat is best wel jammer. Maar je kunt je boerderij echt wel ver uitbreiden en je kunt er echt wel een tijdje zoet mee zijn. Het is niet een spel waar je heel snel dus doorheen bent. Dat vind ik zelf wel heel erg leuk aan Heyday. Het tweede spel wat ik je laat zien heet Skibbo. En Skibbo is natuurlijk wel bekend van het fysieke spelletje wat je kunt spelen met meerdere mensen. Maar ze hebben dus ook een versie voor tablet of telefoon. Ik kies altijd voor de 30 kaarten. Je speelt hier tegen drie computersystemen moet ik zeggen. En je speelt gewoon het klassieke spelletje Skibbo. Het is de bedoeling dat je je kaarten kwijt speelt. En eigenlijk probeert om je tegenstanders zo goed mogelijk af te zijn. Ik vind het zelf ook echt een heel erg leuk spelletje. Ik vind dit in het echt ook super leuk om te spelen. Maar dit komt eigenlijk bijna nooit voor. Dus ik vind het gewoon heel erg leuk om dit te spelen op mijn tablet. Ik speel dit eigenlijk dagelijks wel. Want ik vind het gewoon heel erg leuk. Het is misschien ook wel wat makkelijker als dat je het in het echt speelt. Spelletjes kunnen ook iets korter duren. Maar het is wel gewoon leuk als je het heel erg leuk vindt om te spelen. Zoals ik al vertelde, volgens mij, je kunt diverse kaarten kiezen. Ik kies dus altijd de 30, maar je kunt ook 5 kaarten kiezen. Dan heb je 15 kaarten of 25 kaarten volgens mij. En daarna kom je bij de 30 kaarten. Superleuk spel. Het derde spel wat ik je laat zien heet Songpop. Ik speel de versie 2. Dit is een spel wat ik echt ook al jaren speel. En ik blijf dit gewoon spelen. Ik vind dit leuk. Het is een spel waarin je muziek gaat raden tegen andere mensen. Je krijgt elke dag een vakje die open gaat. En als je een hele reeks hebt voltooid, krijg je een VIP-behandeling. En dan heb je hem dus zonder reclame. Je kunt ook VIP worden, maar dit kost geld. En ik steek zelf geen geld in spelletjes. Maar je kunt er dus voor kiezen om wel VIP te worden. Je krijgt dan de videoclips wat langer te horen. En dus geen reclames tussendoor. Je kunt dit spelen door middel dat je je aanmeldt via Facebook bijvoorbeeld. Maar ook via e-mail. Als je het via Facebook doet, kun je ook met je vrienden spelen die het ook spelen. Omdat je die in je lijst te zien krijgt. En anders kun je ook tegen willekeurige mensen spelen. Ik speel eigenlijk alleen maar tegen willekeurige mensen. Want tegen de mensen met wie ik het wel eens heb gespeeld, die zijn nu weer mee gestopt. Van mijn vrienden. Maar goed, ik speel het dus altijd tegen willekeurige mensen. Je krijgt een fragment te horen. Daarna heb je keuze uit een aantal opties. En dan is het aan jou de taak om de juiste ertussen uit te halen. En je kunt dan winnen. Je kunt punten krijgen. En als jij je kunt ook lijsten kopen. Er komen elke keer nieuwe lijsten uit. En je kunt dus gewoon een lijst kopen die jou heel erg leuk lijkt. Door middel van je muntjes die je verdient.
Je speelt een week lang en aan het einde van de week wordt zeg maar de balans opgemaakt wie het spel heeft gewonnen. En daar krijg je dus muntjes voor. Ja, ik vind het gewoon heel erg leuk. Als je heel erg van muziek houdt en het leuk vindt om dit soort dingen te raden, is het gewoon heel erg leuk. Het is altijd wel weer wachten totdat je tegenstander heeft teruggespeeld. Dus het is niet zo dat je hier heel lang plezier mee hebt. Of je moet iemand hebben die gewoon heel snel terugspeelt. Maar ja, ik vind het zelf heel vermakelijk. Het vierde spelletje wat ik je laat zien heet Cody Cross. En Cody Cross is eigenlijk een soort quiz waarin je vragen krijgt die jij moet intypen om ze te beantwoorden. Je komt eigenlijk in werelden terecht en ja, daar krijg je dan gewoon, je krijgt geen vragen over die werelden. Maar als je dus een hele reeks goed hebt, komt daar een woord uit die dus bij die wereld past. Ik zit zelf op dit moment in de wereld bibliotheek, dus ik heb allemaal woorden die met bibliotheek te maken hebben. En als je eigenlijk alle vragen in die wereld hebt voltooid, ga je naar een volgende wereld. Ik moet zeggen, niet alle vragen zijn even makkelijk. Wat ik zelf meestal doe is de vragen beantwoorden die ik bijna zeker weet. En heel soms heb je geluk dat er dan zoveel letters vrijkomen. Als je een vraag namelijk beantwoordt, komt er een soort letter vrij. Die komt dan op de plek te staan bij een andere vraag. En soms hoef je dan nog maar één letter in te typen. En ook al weet je die vraag dan nog niet, kun je gewoon alle letters proberen totdat die hem pakt. Ik vind het zelf heel erg leuk. Er zitten echt hele diverse vragen in. En het wordt ook steeds wel geüpdate. Waardoor je dus ook echt vragen hebt die gewoon à la nu zijn. En niet dat er een achterstand is omdat dit spel bijvoorbeeld in een bepaald jaar is uitgekomen. Het is nog steeds heel erg vernieuwend. En dat vind ik heel erg leuk. En ik vind het ook heel erg leuk dat dit spel gewoon helemaal Nederlands is. Dus als je van quizjes houdt, is dit spel ook zeker een aanrader. Het vijfde spelletje wat ik je laat zien heeft de naam My Café gekregen. Dit is een spelletje waarin je een cafeetje hebt en waarbij je dus mensen moet bedienen. Het lijkt in het begin misschien een beetje saai als je het net gaat spelen. Maar als je steeds verder komt in de levels wordt het wel heel erg leuk. Je kunt barista's aannemen om de bestellingen te laten uitvoeren. En ook de mensen die de bestellingen dus rondbrengen. En je kunt ook zelf de bestellingen maken. En dat is wel heel erg leuk. Dat vind ik ook heel fijn bij de laatste update. Bij een van de laatste updates is namelijk ook de mogelijkheid gekomen dat de bestelling ook onderin echt afgebeeld wordt wat erin moet. Want dat was in het begin soms wel een beetje lastig. Want dan moest je steeds op zoek gaan naar de juiste producten voor het recept wat je moest maken. En dat zocht ik dan altijd wel op. En soms vergat ik dat weer. Ik vind het wel heel handig dat het nu gewoon onderin staat. Er zit ook echt wel een hele verhaallijn in. En af en toe duurt het wat langer. Soms duurt het wat korter. Daarvoor kun je ook weer beloningen krijgen. Dus dat is wel heel erg leuk. Ook begint er een soort van derby, om het maar even zo te noemen, op vrijdag. Die loopt tot en met maandag. En als je aangesloten bent bij een groep, dan is het dus de bedoeling dat je zoveel mogelijk bestellingen uitvoert. Je kunt elke keer zelf een bestelling kiezen. Je kunt wel maar 5 opdrachten doen. En daarmee kun je dus weer muntjes en diamanten krijgen. En dat kun je weer nodig hebben in het spel. Wat ik zelf ook heel erg leuk vind, is de telefooncel. Die af en toe actief wordt en daar kun je dan hele zoekopdrachten doen. Ik wist dit ook nog niet zo lang. Ik heb dit nu 2 keer gedaan. Ik moet wel zeggen dat ik de taken niet red omdat je best wel veel diamanten nodig hebt. Maar ik vind het wel een heel leuk spelletje en dit speel ik ook regelmatig. Het zesde spel wat ik je laat zien heet The Sims Free Play. En ik was zelf vroeger heel erg dol op The Sims. Die speelde ik altijd op de computer. Maar het is tegenwoordig toch allemaal iets minder makkelijk, omdat mijn laptop wat sneller vol zit. Dus ik speel eigenlijk al een hele tijd de Sims Freeplay. Ik moet wel zeggen dat er wel tussenposes tussen zitten. Dus het is niet meer iets wat ik dagelijks doe. Maar ik vond het altijd wel heel leuk. Momenteel zijn er niet heel veel opdrachten. Maar je hebt soms momenten dat er heel veel opdrachten zijn. Dat is wel super leuk. Ook kun je in de Sims Freeplay kinderen krijgen. Maar dat heeft ook wel weer een beetje met bonuspunten te maken. Ik zit momenteel aan mijn tax. Dus ik kan geen extra kinderen meer krijgen. Tenzij ik daarvoor betaal. Maar zoals ik al eerder aangaf, doe ik dat dus niet. Je hebt wel dagelijkse opdrachten die je kunt doen. Mijn opdracht is nu dat ik 2 Sims elkaar een borststoot moet laten geven die goede vrienden zijn. En dan moet je altijd even zoeken of je Sims hebt die goede vrienden zijn.
Je kunt ook hier volledig een huis zelf bouwen. Dit gaat ook door middel van muntjes. En je kunt muntjes verdienen door je sims te laten werken. Ze kunnen verschillende banen krijgen. En je kunt dit later ook weer uitbreiden. Doordat je de stad kunt uitbreiden. Dus dat is wel super leuk. Ik heb eigenlijk gewoon een bestaand huis. En daar heb ik sommige dingen aan veranderd. Want het huis wat ik momenteel heb, dat is ook, er zat ook een nieuw gastenverblijf aan. Dat heb ik allemaal weggehaald, zodat ik de tuin kon uitbreiden. En ik heb er een beetje mijn eigen draai aan gegeven. Maar er zijn ook huisjes die ik echt volledig zelf heb ingericht. Je kunt ook, wat ik zelf wel leuk vind, is dat je, als je op een sim klikt, kun je daar ook weer in de stad, zeg maar. Dan kun je ook daar geld mee verdienen, doordat je op die... Doordat je een reclame kijkt, ik moet wel zeggen, ik kijk niet alle reclames af. Want soms duurt het me gewoon echt te lang. En dan zegt zo'n poppetje, ja, je hebt de reclame niet helemaal afgekeken. Dus je krijgt geen beloning. Kijk, de volgende keer je de reclame helemaal af om je beloning te krijgen. Maar het is wel, ik vind het zelf wel heel erg leuk. En ik kan mezelf hier wel mee vermaken. Ik vind hem wel minder uitgebreid natuurlijk als de volledige Sims versie. Ik hoop toch in de toekomst dat we weer wat meer te gaan kunnen spelen. Maar voor nu is dit ook wel heel erg leuk. Dus als je van Sims houdt en bijvoorbeeld geen beschikking hebt over een computer of zo, is de Sims Freeplay ook wel heel erg leuk om te doen. Het zevende spel wat ik laat zien is Homescapes. En Homescapes, dat lijkt een beetje op Candy Crush. Alleen het verschil is dat hier een verhaal in zit. Er is namelijk een zoon met zijn ouders. Die wonen op een soort landhuis. En dat hele huis dat moet gebouwd worden. Heel veel huizen zitten, of heel veel kamers zitten dicht. En die moet je dus zelf openbreken. En daarvoor heb je sterren nodig. En langzamerhand wordt dan dat huis steeds mooier. Je hebt dus sterren nodig. En die sterren verdien je dus door het spelletje te spelen. Het spelletje is eigenlijk dus, zoals ik vertelde, een beetje als Candy Crush. Je moet combinaties maken van verschillende kleuren. Alleen het verschil hier is dat je soms een heel vlak met groene vlakjes moet krijgen. Of ijsdingetjes moet doorbreken. Het is heel divers. En het leuke hieraan is dus dat je sterren verdient. En met die sterren dus verder het huis kunt afmaken. Dat vind ik wel heel erg leuk aan Homescapes. Dit is wel weer een spel waarin je maar 5 leventjes per keer hebt. Dus als je door je leventjes heen bent, moet je weer wachten tot ze aangevuld worden. Je kunt ook aan een rad draaien, waardoor je soms mazzel hebt en gewoon een uur lang gratis levens hebt. Of je kunt ook weer door middel van vrienden die je hebt eventueel. Doordat je kan connecten via Facebook en je hebt bijvoorbeeld andere mensen die dit ook spelen. Dan kun je dit dus verder... Dan kun je dus weer leventjes van hun krijgen. Dus dat is wel heel leuk. Dus ik vind het ook wel een heel leuk spel. Als je niet vast zit tenminste. Want dat gebeurt soms ook. Het achtste spelletje wat ik laat zien. Dat heet Farm Heroes. En dit is een spelletje met gewasjes. En hier heb je gewoon opdrachtjes die je moet voltooien. Je ziet aan de linkerkant van je scherm... Wat je moet verzamelen om een level door te komen. En als je dat eenmaal hebt verzameld, dan ben je er doorheen. Je hebt uiteraard wel maar een aantal zetten. Dus het is niet dat je oneindig zetten of oneindig combinaties kan maken. Maar ja, als je het een beetje slim speelt, kun je zo door je levels heen komen. Dit is gewoon leuk om te doen. Dit is wel weer een level waarin je levens hebt. Dus na 5 keer... Ben je klaar en moet je wachten tot je levens zijn aangevuld. Tenzij je dus verbonden bent met Facebook. En je vrienden hebt die het spelen. Maar ik speel dit ook wel weer wat meer. Ik vind het ook wel heel erg leuk om hier mijn vermaak uit te halen. Het wordt wel steeds moeilijker. Maar dat is ook wel leuk. Want als het te makkelijk zou zijn. Dan speel je het ook niet heel graag. Het negende spel wat ik laat zien heet Candy Crush Soda. Candy Crush is er in verschillende varianten. Ik vind de soda variant momenteel het leukst. En het is eigenlijk net als de gewone versie. Alleen hier heb je wat meer variatie erin. Doordat je beertjes moet verzamelen of flesjes moet openen van drankjes. En ja, soms moet je ook gewoon overal fris krijgen. Dat alles paars moet worden. Dat is ook wel heel erg leuk. Dit is wel inderdaad dus de Candy Crush die ik zelf het meeste speel. En ook hier heb je maar 5 leventjes per keer. En
kun je dus weer door middel van Facebook leventjes krijgen van je vrienden. Ook kun je aan het einde, als je een level niet hebt gehaald, op meer zetten krijgen klikken. En dan kun je een filmpje bekijken. Daardoor krijg je dus wat meer zetten en kun je soms een level wat makkelijker halen. Ook dit spel vind ik erg leuk en speel ik ook wel heel erg graag. Dus volgens mij ben ik met deze versie ook het verst, omdat ik die zelf ook gewoon echt wel het allerleukste vind van alle Candy Crush spellen. Het tiende spel wat ik je laat zien heet Cross Stitch. Ik heb deze eventjes omgedraaid. Normaal speel je hem horizontaal en ik heb hem nu even verticaal gedraaid. En in dit spelletje kun je een afbeelding helemaal inkleuren. Je hebt allemaal kleine vakjes met letters erin. Als je op een kleurtje kiest, worden de letters zichtbaar die die kleur moeten krijgen. En hierdoor kun je dus een hele mooie afbeelding maken. Ik vind dit spel zelf wel het handigst om met een penseel te spelen. Speciaal voor je tablet of je telefoon. Omdat ik best wel grote vingers heb en best wel snel foutjes maak. Je kunt deze foutjes wel herstellen. Dit is ook wel, moet je ook echt wel doen. Want anders dan klopt aan het einde van de afbeelding het plaatje niet. En dan ben je er dus niet doorheen. Het is eigenlijk een beetje als schilderen op nummer. Alleen dan voor je tablet of je telefoon. En ja, ik vind het zelf wel heel erg leuk. Omdat je hele mooie afbeeldingen krijgt. En in het begin denk je, nou dit wordt nooit wat. Maar zodra je verder komt, wordt de afbeelding echt wel heel mooi. Je kunt het ook gewoon in kleine deeltjes doen. Dus dat is ook wel super handig. Dit spelletje vind ik ook zeker heel erg leuk. Ik ben een tijger aan het maken. En het resultaat wordt echt uiteindelijk wel heel erg mooi. Nou, dan waren dit de 10 spelletjes die ik zelf dus heel erg leuk vind. Ik hoop dat je een beetje een idee bij je hebt gekregen. En dat je misschien hierdoor denkt, nou, vind ik ook wel leuk om te gaan doen. En ja, ik snap wel dat het de eenzaamheid niet echt vermindert natuurlijk. Omdat je misschien echt wel mensen om je heen mist. Maar zo heb je misschien toch even wat meer te doen in deze tijden. Omdat we natuurlijk niet weten hoe lang het zo zal blijven. Ik ben eigenlijk wel benieuwd of je zelf al een van deze spellen speelt. Of dat je misschien een heel nieuw spelletje hebt ontdekt wat je heel erg leuk lijkt. Wat je misschien zou gaan willen spelen. Laat het zeker even weten bij de comments. Ik wil je voor nu in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken. Ik hoop dat je het leuk vond. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren. Je kan er op het rondje met mijn gezicht drukken en op mijn kanaal zelf. Daar kun je dus de rode button aanklikken en daarnaast staat een belletje. Als je die aanklikt, verschijnt er een, krijg je elke keer een melding als er een nieuwe video online komt. Ik hoop je in ieder geval bij de volgende video weer te zien. En vond je deze video leuk, doe dan zeker even je duimpje omhoog, want dat zou ik heel erg leuk vinden. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video. Doei!